Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Gisteren heeft dit kanaal de 20.000 abonnees gehaald. En om die reden wil ik het nu een keertje over dit kanaal en over mijzelf hebben. Want er zijn dus heel veel mensen, dat laat ook de kijkcijfers zien, die mij nog amper kennen. Dus vandaar dat ik daar iets over wil gaan vertellen. Ik ben het product van de jaren 60. Mijn ouders zijn de babyboomers, die zijn aan het eind van de Tweede Wereldoorlog en direct daarna geboren. Zijn ook recent 60 jaar getrouwd. Ik heb ondertussen 3 kinderen, woon samen en heb in 2011 een woonboerderij kunnen kopen. En met een fantastische tuin hebben we daarin aangelegd. En ben sinds 2001 niet meer met een vaste baan werkzaam. Dus ik ben zelfstandig ondernemer geworden. Ik heb besloten in 1987 om te beginnen met beleggen. Toen was er een beurscrash en direct daarna ben ik begonnen aan het eind van het jaar. In 1993 heb ik mijn eerste nieuwsbrief geschreven. Was toen nog een maandelijkse nieuwsbrief. En dat is toen in 1995 een dagelijkse nieuwsbrief geworden. En in 2001... Ik had toen een bedrijf met 20 man, dat ging mis. Daar ben ik mee gestopt, heb mijn aandelen ingeleverd en ben toen opnieuw begonnen, helemaal op nul, met Beursbox. En dat is een succes geworden, waardoor ik in 2011 de woonboerderij, waar ik overal heb gesproken, kon kopen. En woon in Best bij Eindhoven. Ondertussen ben ik 4 jaar geleden ook begonnen met een videokanaal. Dat videokanaal bestond al langer, want ik heb in 2000 al eens dagelijks journaals gemaakt, maar dat beviel toen niet. Ik heb toen ook een videokanaal opgezet en heel af en toe deed ik daar iets in, maar ik kon weinig. Als ik bijvoorbeeld een logo wilde laten zien, dan moest ik een stickertje ophouden met het logo, want ik wist niet hoe ik dat moest editen. Dat heb ik geleerd 4 jaar geleden en ik heb mijn kanaal opgezet. Dagelijks een video was mijn plan en mijn doel. Dat is gelukt. 2 januari 2024 had ik 10.000 abonnees. En op 23 augustus 2024 had ik er 20.000. Dus het loopt ineens veel beter. Op dat videokanaal analyses. Beursanalyses is de basis. Daarop heb ik hem opgezet. Maar toen kwam de oorlog in Oekraïne en daar kan je ook analyses over maken. En die oorlog is interessant in meerdere opzichten. Hij is heel belangrijk voor Europa. Want zou Rusland winnen, dan krijgen we de situatie zoals we die hadden in de jaren 60, 70. Waarbij Rusland steeds meer druk uitoefent op Europa. Dat wil je naar mijn idee niet hebben. Maar het is ook zo interessant omdat Oekraïne de Art of War van Sun Tzu toepast. En dat vind ik interessant, want ik ben in mijn diensttijd schiet- en wapeninstructeur bij de cavalerie geweest. Ik heb lesgegeven op wapensystemen, maar ook heb ik les mogen geven aan aspirant-officieren over strategie. En dat vond ik het leukst. Ik mocht het al maar een paar keer doen, maar dat vond ik wel het leukst. En ik heb me toen verdiept in de oorlogsstrategie, in de oorlogen van Israël. Yom Kippur, Zesdaagse oorlog, dat soort zaken. En ja, dat was ook interessant strategisch gezien. Oekraïne-oorlog ook. Het Oekraïense leger is kleiner dan het Russische leger. Maar je ziet dus dat ze zich heel goed staande weten te houden. En die Russen echt het nakijken geven. Russen verliezen zo ongelooflijk veel meer als dat Oekraïne verliest. Hoe is het mogelijk dat zo'n klein leger als dat Oekraïne had, dat die de Russen tegen wist te houden? En ook nog een keertje weet te trollen. Die Russen worden aan alle kanten bestookt en ze hebben daar weinig antwoord op. Dat vind ik interessant om ook in video's te laten zien. Ik laat niet de oorlogsbeelden zien. Daar kan je elders voor terecht. Daar gaat het mij niet om. Het gaat mij om de analyse. Waarom gebeurt er iets? Waarom is iets gedaan? En dat wil ik bespreken. En vandaar dat je dus nooit bij mij de oorlogsbeelden zal zien. We hebben dan verder in de beschrijving van deze video zal ik een aantal links zetten naar eerder gemaakte video's, waarin ik onder meer aangeef wat de strategie van Rusland is, wat de strategie van Oekraïne is, waarom het Westen Oekraïne niet laat winnen en waarom dat misschien ook wel goed is voor Oekraïne op termijn. Meerdere dingetjes die ik daar laat zien, ook Sun Tzu,
de 12 redenen waarom ik denk dat Oekraïne gaat winnen. Dat soort video's, daar zal ik wat links voor plaatsen. Ik heb er nu 5 geplaatst, maar ik heb ondertussen al meer dan 1500 video's gemaakt. En ik kon er een aantal nog niet zo snel vinden. Dus vandaar dat ik daar later zal bijvullen. En ik zet er een link bij naar Neo Finance. Dat is een financieel bedrijf, maar dat is een van de veiligste beleggingen die je kan doen. En ik ben er razend enthousiast over. Ik zet daar ook even een link bij. En dan moet je maar eens naar kijken als je het interessant vindt om iets goeds met je geld te doen, waardoor je zelf meer rendement op je eigen vermogen krijgt. Ik denk dat dat verstandig is om te kijken. Ik zou heel graag willen dat de kijkers meer naar de financiële kant kijken dan naar de oorlogskant. Maar de realiteit is dat mijn video's over Oekraïne 10 keer beter bekeken worden dan mijn video's over de beurs, over aandelen, over beleggen. Ik vind het jammer persoonlijk gezien, want heel veel mensen zouden een veel makkelijker leven hebben als ze hun geld voor zich laten werken, maar het is niet anders. En ik maak gewoon die video's, dat blijf ik ook maken en ik vind het ook leuk om te maken. Het is ondertussen ook een beetje een verdienmodel geworden. Ik verdien als ondernemer met mijn onderneming, ik geef nieuwsbrieven uit, ik geef de video's uit. Ik heb ondertussen een aandelenportefeuille zelf waar ik ook geld mee verdien. Ik heb vastgoed in Amerika. Ik betaal op dit moment 29 huurhuizen en een appartementencomplex. Dus ik ben daar mee bezig. Ook deze video's die leveren mij nu geld op, maar daar wil ik wel iets over vertellen. Als je nog geen abonnees hebt, dan krijg je geen inkomsten van YouTube. Dus je maakt video's, je krijgt niks. Pas bij 1000 abonnees en een bepaalde hoeveelheid tijd ga je voor het eerst inkomen verkrijgen. Nou, dat is mij dus gebeurd. Ik heb daar jaren geleden, ben 4 jaar geleden echt begonnen. En op een gegeven moment had ik 1000 abonnees en genoeg kijktijd. En toen kreeg ik mijn eerste betaling binnen. De afgelopen maand, Thomas, hier is je eerste betaling. 6 euro. Nou, ik heb 5000 euro geïnvesteerd in alles wat hier om me heen staat. En dan is die 6 euro nadat je al een flinke tijd bezig bent om aan 1000 abonnees te komen. Dan zijn echt zo, hè? 6 euro maar? Waar doe je het voor? Nou, en toch doorgegaan. En ik kan nu zeggen, nu is het leuk. Nu is het een inkomstenpost waarvan je zegt, van, ja, er zijn mensen die werken de hele maand om zoveel inkomen te krijgen. Dus nu zit er een inkomstenpost aan, maar daar heb ik 4 jaar lang voor gewerkt. Dus als je gaat kijken wat je per uur hebt verdiend over die afgelopen 4 jaar, dan heb ik misschien 1,5 euro per uur verdiend. Als het al zoveel is. Misschien is het nog wel minder. Dus wat dat betreft, het is geen vetpot als je de uren rekent. Ik vind het vooral leuk om te doen. Op dit moment is het verdienen wel iets beter aan het worden. Nou, dat mag dan onderhand ook wel. Maar je moet dit vooral leuk vinden, video's maken. Ik heb groot respect voor al mijn andere videomaker collega's die dit ook doormaken en doorgemaakt hebben. Die hebben enorm geïnvesteerd om dat te kunnen doen. En ik gun ze dan de eventuele inkomsten van harte. Want ik weet hoe lang ze hebben moeten ploeteren zonder dat die inkomsten eraan zitten. Dus ik wilde dat wel eens gezegd hebben. Want ja, daar zijn soms wat misverstanden over. Als je 1 miljoen abonnees hebt, ja, dan heb je echt inkomen. Als je er 20.000 hebt, is het leuk. Dan is het oké, ik doe het niet voor niks. Maar als je er 1 miljoen hebt, ja, dan krijg je van die extreme dingen. Dat je denkt, ja, hoe is het mogelijk? Ja, nou, dat gaat het niet worden, denk ik, bij mij, dat het ooit zoveel wordt. Ik hoop wel op 1 januari 2025 de 25.000 te bereiken. Dus als je denkt, ja, dat vind ik wel leuk als die dat zou halen, stuur dan af en toe een link van een video door naar vrienden en kennissen en geef ze de tip om een abonnement op het kanaal te nemen. Ik dank je wel voor je aandacht. En ik hoop dat als je nog geen abonnement hebt, dat je je wil abonneren. Vond je het video interessant? Geef een duim. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Vind je Neo Finance interessant? Ga dan naar www.p2pfinance.nl. Tot de volgende keer. Houdoe!